Welkom luisteraars bij Geestelijk Boeket, het verzoekplatenprogramma van gewijde muziek van en voor luisteraars van Omroep Zuidwest. De techniek wordt vandaag verzorgd door Gerben Stilma. De samenstelling en de presentatie wordt gedaan door Jan van der Veen. Het eerste lied in deze uitzending is Eén naam is onze hoop. Wij maken een wekelijkse uitzending van Geestelijk Boeket. Het is een verzoekplatenprogramma van gewijde muziek. We binnen 1928 begon met de eerste uitsturing. En dat is bestemd voor mensen die dus net meer in de kerken komen konden. En dat wordt dan uitgestuurd via de kerkentelefoon. Die hebben dus een soort telefoonaansluiting die rechtstreeks met de kerken verbonden werd. En via dat kanaal spelen we dat programma dan ook. Nummer 15. Zelf ben ik hier koster van deze kerk en de opnames werden hier altijd al gemaakt. En dat leek mij gewoon een keer leuk om dat ook eens te proberen. Nou, en als je één keer bij een Geestelijk Boeket bent, dan kom je er niet meer bij weg. Het is heel raar, maar wel waar. Ik ben vregen terug een oud collega, dit jaar ik bij weer, collega uit het werk. En die zei, hey, dat is ik wel wat voor die. En nou, dat is ik wel een jaar 15 in, denk ik, dat ik hiermee bezig ben. En dat is een beetje gegroeid. Wij dienen het eerst wat primitiever. En van lieverlee even wat professioneler worden met apparatuur en met de opname. De cd of de tekst? De cd. Dinsdags wordt het dan meestal opgenomen. Woensdags sturen wij het naar de lokale omroep in Kouden, Omroep Zuidwest. Die zorgen er dan vervolgens voor dat het s'nachts maas om 12 uur uitgestuurd wordt. En jongens om 7 uur wordt het programma herhalen. Nou, wat aanvragen betreft, dat is niet echt veel. Maar als het programma een keer niet wordt uitgezonden door een storing, dan kan je beter de telefoonstekker eruit halen. Ja, ja. Dus als je dat dan wordt er wel naar geluisterd, ja. Zolang er handen zijn, handen die je brengen via mensen naar de grote hand, zolang zal hij je vasthouden. Wij hebben een hele goede band met elkaar. We komen ook regelmatig als team bij elkaar. Teamvergaderingen hebben we dan. Maar de agenda is redelijk snel afgewerkt en dan wordt het wel gezellig. Ja. De doelgroep is dus de ouderen. Dat is juist ik wel een versje die draait worden. Ben ik een hoop versjes dat de jeugd niks van verdwaald heeft. Nee. Hoe ziet de toekomst er dan uit? Nou, we gaan nou eerst nog terug. Zolang het waardeerd wordt, geven we maar het programma een maatje terug. Het zal een keer ophouden vanzelf. Want er komt een generatie die je echt niks meer in contact met me heeft. Nee. Luisteraars, we zijn aan het einde gekomen van ons programma. Volgende week is er weer een uitzending van Geestelijk Boeket en wordt dan gepresenteerd door Kees van der Rijn. Gerben en Jan wensen u nog een fijne zondag en ontmoeten u graag weer bij een van onze volgende uitzendingen. Elke zondag om 12 uur en de herhaling is om 7 uur in de avond.